Je doet je werk met je passie en met je hoop plezier. En dan bereis je toch nog dat zaakvrouw van Noordenwust. Ja, dat is eigenlijk nog heel onbegrijpelijk. Nou, we proberen echt dat ze gewoon continu mooi blauw uitzien, hun eigen waarde houden, hun zelfvertrouwen houden. En na verloop van tijd dat ze ziek best zijn, dan zitten ze lekker bij in de kapsalon. Of tijdens de ziek dat ze het hier weer een keer dragen. Even lekker in de kapsalon, tussen iedereen in zitten, even een make-up krijgen. Puur het vrouwengevoel in heel hoge waarde houden. Dat is voor ons heel belangrijk en denk ik voor de klant niet. Want je moet je je voorstellen, dat is hier werk hebben, als die jaren krijgt in het ziekenhuis, als die hier is verliezen. En dan maakt het opeens maar een wildvreemd iemand bellen. En dan zeggen ze van, hé, kerst dan mij een hierwerklevering. Dat is natuurlijk net fijn. En dan is het heel belangrijk dat wij dan gewoon die warmte aan de telefoon kennen. Ja, van wist wat, kom langs, we vertellen die alles. En ja, we nemen ook een soort kennismakingsgesprek. En in het kennismakingsgesprek geven we gewoon steeds verder. Nou, bij mij was vorig jaar borstkanker ontdekt. En toen kreeg ik een behandelplan. We hebben verschillende hierwerken opgehouden. Nou, waar ik het beste bij me paste. En toen hebben we de hierwerk gelaten. En 3 weken later, toen werd het inderdaad al zover dat het hier eraan moest. Nou ja, dat is heel heftig. Maar zij scoort hier er doorheen en dat is, zo ben ik hier te lonen. Nou heb ik mijn eigen hier weer. En dat is, dan kom je hier nog. En dan, het is zo dat nazorg. Wat vies van dit, Jatske? Want ik heb een borstprothese. En dus dan kom je hier direct te lonen. Dus ja, dat is alles onder in je dak en dat is gewoon echt heel mooi. Ja, wij staan echt zondag een week kleer. En waarom doen we dat? Stel dat verlies op sneeuwtje in hier. Nou, dat is natuurlijk net ondenkbaar dat je kan zeggen van ja, god, 10 is in mijn kapperpas waar je hem. Ik ken het hier zelf met de oude heli bij de kapper. En ik kan het hier weer laten opzetten, want hier wil ik met al die modelknip worden. Nou, dat willen we absoluut net. En dan heb ik zo van, jongens, al is het op sneeuwtje, wij binden van je. Ja, dat is voor ons heel belangrijk. Het houdt hun een goed gevoel, maar misschien is het nog wel een volle beter gevoel. Dat is toch fantastisch dat je zulke mensen kunnen helpen.